Ja, waar? Ja. De Niemer, ja. Zijn als Discovery staat daar wel nog, hè? Ja. Waar? Daar links staat er een Discovery in Bordeaux. Ja, maar dat moet, ja. Dan moet je Ja, toch maar ook kijk, zijn. hij is weg. Die is biedt waar aan het spoor volgen. Pak dat geluid ook op. Ja. Dus dat er een heel stuk roepen. Zeg maar. Wow. Ga toch een bovenkant pakken als ik. Ja. Met een riskieren in het spoor. Maar ze kunnen buiten dat er vast aan hangt. Oh, mooi. Ja, wel tof zo, hè, maar met die vroeg af. Ja, dan. Alhoewel die andere een er doen, maar die man dan ervaring. Dat is ook zo. Mannen zijn al een boter aan de kant. Ja. Nou, wat is de bedoeling aan dat? Parkeren? Dat de plaats hebben. Liever dat kunnen Ja, ik denk inderdaad dat het geen slecht idee is om ze te doen.